Het is zo van natuurlijk dat je haast alle maanden bent. In de week, hè? Maandje tot en met vrijdag. En dan is van morgen tot jou wat zien. Nou, en tiensdag en toonsdag ben ik wat jadder, maar dan is vanaf zo'n uur is bad al hier. En is dat dan het hele jaar terug? Nou, zolang het bad hier is. Hè? Dan gaat het op Koningsdag, zo'n 20e, gaat het hier. En ja, bij september gaan we weer dicht. Dus als dat kan, dan ga ik alle dagen heen te zwemmen. Ja. En wat vind je zo leuk aan het zwemmen? Want elke dag zwemmen, dan moet er wel iets wijs in jou. Het is gewoon dat je in beweging bent. Zo, op je leeftijd dit weer gaat, de meesten die zwemmen, is het heel belangrijk dat je in beweging bent. En nou, je zwemmen, dan broek je alle spieren van het lichaam broek je eigenlijk. En dat is, ja, je praat er wat met mensen. Het is gewoon mooi. Ja, we zwemmen dus al heel lang, maar hoe lang zwem je nou elke dag? Nou, ik denk, ik ben nu zo'n 8 jaar denk ik, ongeveer. En toen ik het werk gaan ben, nou, toen de eerste jaar leerde misschien hebben, maar toch het volgende seizoen ben ik begonnen te zwemmen. En we gingen eerst een ploegje wat steeds lichter. En we gingen ons, de eerste kant, dat weer de mannenkant. Nou ja, dat werd ouder dan gek maar. Nou ja, je kan bekennen, de vrouwen hadden hoe gaan ook. En de hinder niet. Maar En doe je dit dan ook voor een reden om sportief te blijven? ja, gezondheid wat. Ja, ik vind het belangrijk. Dat je vooral op een leeftijd komen, dat je toch in beweging bent. En tot hoe lang wil je dit volhouden om elke dag te zwemmen? Zolang het kan. Ik hoop je tot mijn 100ste weer spreken, ik neem maar wat, maar ik hoop je zo lang mogelijk. Een bommetje? Zit dat er nog in? Nou, ik denk dat ze me dan al het lijstje. Zeker de kijk maar. De hele jeugd komt bij weer op.